Ik ben Tineke Kastelein en ik ben notaris in Sruusteveen, de gemeente Acht-Karspelen. Tegeer met Francisca Spa, wij is kantoor hier in Sruusteveen, dat is secuur notarissen. Ik ben Francisca Spa, notaris in de gemeente Acht-Karspelen, kantoor te Sruusteveen, samen met Tineke Kastelein. Omdat we hier in zo'n Frieske omjouwing zitten en een soort Frieske klanten hebben en hier op binnenkantoor een soort Fries praat wordt, vond het wel leuk om iets met een Friesk namen te doen, maar het moest ik wel net zo Friesk wezen dat net Friesen het net begrijpen. En heel wat keuzes, zelfs een keuzebox van ik het personeel kon mij denken, die we uiteindelijk op de naam secuur kwam. Het is voor mensen wichtig om hun in hun eigen taal uit te kennen, dat ze dat voort al weten van oh, bij secuur kunnen we wel gewoon Fries praten en hoe is net te verboegen in het Nederlands om hoe dingen te praten. Waar wel wat emotie bij komt te zien. Ja. Ik kan in de praktijk inderdaad meemaken dat een heid zijn hele leven lang alleen maar alles in het Fries deed. Hij is Krauwfries, Sprutfries en dat kwam eigenlijk in Nederlands om te pas. En toen de nalitterschap van heid naar zijn verdeeld worden moest, kon de band het net hard verkrijgen om dat in het Nederlands te doen. Dus die akte hebben we helemaal oerzet in het Fries. En de verdeling van heid zijn nalitterschap is gewoon die en op de wijze hij altijd leren hier. Nou ja, wij wilden gewoon naar boeten te uitdragen dat ze hier komen kennen en in hun eigen taal geholpen worden kennen. Wat opsmiet is dat vaak de mensen wat meer ontspannen. Dat ze zich net hoeven te verbrekken, dat ze gewoon in hun eigen taal praten kennen. Ik kom zelf net uit de woorden, hier praat ze woordsk Fries, dus ik probeer hier wel echt wat hier en ziet te zeggen in plak van hij, mij en zij, maar dat jaren ze wel voor en dadelijk. En dan wordt er wel eens Jimmy zijn, doe kom je net weer. En ik zoek van huis het zeggen, doe kom je net weer. We heeft je altijd bij de mensen wat ze het juist willen. En dat doen we vaak aan het begin van het gesprek. Fries of Nederlands. En altijd in het Fries, als ze graag in het Fries willen, dan doen we dat in het Fries, absoluut. Ja, ik denk dat een echte Frieske mensen het heel geprijsd stellen dat ze bij u in het Fries de Wutstien willen kennen en hun akten passeerd willen kennen. En vanzelfs ben wij heel goed in het Nederlands. Dus mensen die net Fries binnen, daar doen we de bespreking en de passering mooi in het Nederlands. Ja, dat komt weer om op diverse liedse dingetjes. Ik was een beetje een grapje. Als mensen vragen, hij en ik een wc van het toilet, dan verwijzen we naar het huisje dat ik als zodanig beneemd dit. En we hebben Jesse van Muldijk, een bekend striptekenaar, daar hebben we wel eens contact mee en die heeft voor u een oerzetting die van een bekend stripje van hem en dat heb ik in het Fries die. Onze website is ik-talig. Ja, Tineke HMM is beëdigd oerzetster, dus in die zin hebben wij een hele mooie schakel. En bij ons heeft een knopje, als je inderdaad op Nederlands of op Fries klikken kerst.